om jou kunnen lief te hebben als je ver van me maakt. Ik weet het was je makkelijk in mijn maag heb verstaan. Ik weet niet wat ik zou maken als je mij moet verlaten. Een huis zonder een moeder is een huis zonder een dak. Het is koud en liefdeloos, maar de moeder zit altijd haar liefde voor. Ze waardeert jouw moeder en jouw daad. Ze waardeert jouw vader en jouw daad. Respecteer en waardeer love. Vader, hoe kan het er pijlen nog liever? Vader, huis zonder een moeder, daar someplace. We gaan jou maken om aan het droom te komen. We gaan jou wijzen die waarde van de ware vrouw. Zo waardeer jou.